Welcome, dames en heren. LEEUW Boogschatten. This is the week of the 12 tot en met 19. In this week van 12 tot en met 19, we zien de energie van de avocado. De avocado is now onto a couple of iemand dat heeft kind met multiple vrouwen. En advocaat hier zit even naar te kijken naar deze person omdat de advocaat recognize that deze person is a false person. Deze person kan ook some sort of a false trouw, trouw met iemand, false, voor papier. Ik zie dat dat komt best wel uit. Mensen gaan nou deze man even diep even bekijken. Het is een man, that man is an Aquarian, Gemini, or Libran person, okay? And whoever this Aquarian, Gemini, or Libran person is, as a Libran, mensen beginnen te zien dat deze Libran en ze ouders zijn false. There's a Libran man. There's a Libran man en een Waterman man dat zit zorgen te maken vanwege dat some sort of a rechtszaak. Het eind komt voor een waterman en een weeskalman. Okay? Dus als jullie veel mensen is in some sort of a vriendschap of relatie met een waterman of een weeskalman, waterman en een weeskalman en hun familie, vader en moeder, zijn valse mensen. Mensen are recognize dat een weeskal en een waterman hadden opgelicht as Stenbock person, the Fear from Pentacles, that is a Stenbock person is in the 10th house. Dus this is a situatie wat mensen beginnen de puzzle, want daar is een rechter dat zit te lezen informatie en zit te bekijken de achtergrond van deze mannen. It's like deze mannen have multiple vrouwen. Dus die zijn gescheiden, die was in een lange relatie, die zijn gescheiden, die zijn getrouwd. That sort of a dingen, okay? En wat is aan de hand nou, is dat daar zijn echt serious problemen. Dus ik weet niet als jullie veel mensen zijn getrouwd met de waterman en de weeskal. En ik zie meestal waterman en weeskal. Deze mensen zijn vals. De familie zijn vals. Ze doet valse dingen om geld bij te komen. Die rechter zit nou om te bekijken hoeveel kinderen moeder deze mannen hebben. Hoeveel keer is deze mannen getrouwd? Dus het is een waterman of een weeskal, oké? Voor sommige van jullie is allebei een waterman of een weeskal. Waterman en jullie Leo's hebben heel veel geld opgelegd. Mensen don't recognize that jullie Leo's hadden some sort of a geheim relatie met de waterman. De rechter nou zit te bekijken hoeveel kinderen hebben jullie Leo's. Ik zie Leo's, je bent in problemen. Ik zie ook problemen voor ramvrouwen. Mensen nou beginnen ramvrouwen ook te bekijken. Dus is zoiets als alle jullie vrouwen. Dat was... Dus we praten over de ram, de Leo, de boodschappen. Dat was in some sort of a relatie met een waterman of een weeskal. Problematische situatie voor deze twee man. Omdat is zoiets als een overheid instantie of multiple bedrijf, overheid institutes begint te bekijken deze twee mannen en hun achtergrond, oké? De achtergrond van hun en hun ouders, oké? There is some sort of a valse dingen, want ik zie dat dit komt tot een eind. Is zoiets als deze mensen falsify papier, falsify document, co-creëer samen om dingen te doen dat is niet van toepassing, oké? En wat nou gebeurt is dat mensen is nou van op de hoogte dat deze twee man en hun family achtergrond is een beetje shady, oké? En de rechter is nou aan het diep dringende onderzoeken aan Leo en hun lover, Leo en Ram.
En zo het says jullie Leo en Ram is have kinderen voor dezelfde man. En de Leo, de waterman is niet de kindvader. Okay? Omdat de waterman kon, ja, whatever the issue was met zijn ja, ik krijg prostate, maar het is niet echt prostate. Het is zoiets als deze persoon was afgescheiden of dat was iets met, dat, ja, hij kon je niet zwanger raken. Dus daar komt een onderzoek om te zien, echt, als een kind dat een Ram en een Leo heeft, is voor deze man. Mensen zitten DNA te bekijken en DNA te testen als de kind dat jullie Ram en Leo afgezegd dat is voor een waterman of een tweeling. En DNA-onderzoek wordt gedaan. Ja, ik weet niet als jullie zijn van op de hoogte of niet. Want er is some sort of fraud, oplichterij. Dat is gebeurd. Taken a Stenbock person onder de Vier van Pentacles. Een Stenbock person was opgelicht heel veel geld. Het heeft mee te maken dat jullie Ram en jullie Leo het gecollaboreerd samen met een waterman en een weeskal om some sort of fraud, documentatie en identificatie fraud te doen. Om iemand informatie bij te krijgen. Dus mensen, ja, Aram is echt voor de bekijker. Aram heeft iets gedaan. Aram heeft data en informatie van iemand. Het oude moment is hier voor Aram. Yep, en Aram nou echt problemen of krijgt nou echt problemen. Omdat mensen gaan nou recognize dat Aram had geholpen Ramley of Weeskal om documentatie en informatie te opvragen. Dat was voor een Stenbock. En een Stenbock vraagt niet dat deze documentatie en informatie. Dus deze Ram is in serious problem. Het oude moment voor deze Ram. Deze Ram en zijn kind is in echt veel problemen. Er is een Leo dat mensen nou recognize dat de kind is niet voor de man. Jullie Leo het gebruikt zwarte magie en het gelichten en bedrikker. Jullie Leo gebruikt sex, magic en fraud en zit heel veel fraud te doen. Jullie Leo's work in some sort of a sex shop of club. Mensen recognize dat jullie zijn niet degene. Jullie krijgen some sort of a documentatie en informatie om een nieuwe start. Jullie Leo's have some sort of a jealousy taken a Stenbock person and will the destiny van de Stenbock person, deze waterman person. Mensen gaan nou recognize dat jullie Leo's of zwarte magie gebruiken om een waterman om makkelijk te krijgen dat je kunt deze persoon makkelijk kunnen mishandelen. Oké? Dus door zwarte magie, deze persoon heeft een zwak voor jou en zie niet dat jij zit te liggen en bedrikken. Oké? Deze persoon heeft een probleem. Deze persoon houdt van hoor. Weet je? Deze persoon is niet een normale persoon en daarom jullie Leo kunnen deze persoon zo manipuleren met zwarte magie. Deze persoon gelooft niet in dat soort van, gelooft in de dingen, maar jullie Leo's weten wat je moet doen. Dus dit is echt problemen nou voor jullie Leo's door de oplichterij van een Stenbock person, door een Stenbock person data en informatie te verbruiken om heel veel geld op te lichten. Mensen nou komen achter dat jullie Leo's hebben gewoon problemen, omdat jullie Leo's achtergrond wordt bekijken. Een Ramley of boodschappenvrouw achtergrond, dat ze jullie Leo's en een boodschappenvrouw en haar familie, jullie Ram en haar familie. Is zoiets als jullie allemaal have sex with hetzelfde man. Is zoiets als een fucking dorp. En deze man neukt iedereen in het dorp. Het is echt niet prettig. Het is waardevol of los. En is zoiets als jullie springen van één tak naar de ander.
En deze boodschatter had seks met deze man. Deze ram ook had seks met deze man. En jullie Leo's, oké? En het was zo, het says, jullie zitten om te zien wie krijgt deze man. Ja, ik weet het niet, maar sommige vrouwen zijn mentally disturbed. Want ja, als je ziet de man wat die gaat zo overdoet, deze man heeft geen waarde. Dus ja, this is about the London Leo. Dus ik weet niet wie je bent, maar je werkt in de seksindustrie, je hebt multiple kinderen, je plupt ze uit, flup. Je ligt en bedrikken, je gebruikt zwarte magie aan mensen, je oplicht mannen. Want je maakt afspraken, je gaat naar een hotel met mannen en je oplicht de mannen als de mannen vallen in slaap. Ja. En deze grootste oplichterij wat jullie hebben gedaan tegen een Steenbok person, het was een verkeerde person dat jullie moeten tekenen op, oké? Omdat deze persoon is zo breed gelikt in de wereld dat deze persoon, weet je, jullie zijn gewoon criminal om deze Steenbok person data en informatie te gebruiken. En je ziet de haat wat jij en deze waterman hebben. Jullie Leo praat ik over. En ook de ramvrouw, omdat de ramvrouw heeft geen respect voor haarzelf. En als iemand heeft geen respect voor jezelf, want je weet wie een person is en wat een person leven is en dat een person niet de waarheid spreekt en je gaat mullen daarachter, dan heb je geen respect voor jezelf, oké? Want als iemand zegt, je bent niet mijn type, dan moet je gewoon laten persen en ga je eigen weg op, oké? Maar je blijft hangen. En nu kom je in grote problemen, omdat mensen gaan nou recognize dat jullie rammensen was degene dat hebben Corporation Institution opgebeld en documentatie en informatie over een Steenbok person aangevraagd. Wanneer de Steenbok person heeft jou niet gevraagd. Het is niet, zij vindt jullie geen vrienden of kennis. Zij heeft nooit gesproken met jullie en ze is geen vrienden. En mensen gaan nou recognizen dat deze waterman en weeskal gebruiken onder de mensen, om mensen een corporation op te bellen en andere mensen informatie op de valse manier. Dus ik zie dat een ramperson wordt echt gepakt voor een situatie. Jullie Leo, je wordt gepakt, je gaat in de gevangenis. En ik zie een boodschappenvrouw is nou in echt problemen. Deze boodschappenvrouw man is nou achtergekomen wat is gebeurd. Deze boodschappenman wil echt, dat is roeze thuis. Jullie boodschap aan je man hebben roeze thuis vanwege deze situatie. Omdat dit is een groot fraud dat was clear. Voor de rest van jullie, ik zie alleen mensen dat hebben some soort of online dingen gedaan met zoiets als iemand document gebeld en opgevraagd. Mensen nou is van op de hoogte dat de vrouw, dat had een kind voor de man. Zij was degene dat had opgebeld en vraag voor de Steenbok. De Steenbok heeft geen connectie en liever wil geen... en mensen zitten nou om te bekijken. Deze Steenbok person heeft nooit wat connectie, nooit gebeld. En als dat was ook zo, deze person blokkeert jullie van haar telefoon. En zo mensen gaat achterkomen. Nee. De mensen hebben gelegen en bedrikken. Omdat deze Steenbok person is geen vrienden en kennis van deze mensen. Dus deze mensen hebben niet de waarheid gesproken. Dus ik zie, het is een grote opstammeling in deze week. Vanwege dat mensen al recognize dat deze man verbruikt zijn exes, zijn kinderen, moeder om fraud dingen te doen. Door te bellen en opvragen data en informatie over een Steenbok. Dat is de coworker en de collega. En mensen nou hebben de puzzles nou aan elkaar gezet en recognize dat degene dat opgebeld werkt niet voor een corporation dat hij of zij heeft gezegd. En mensen nou put de puzzle. Dus ik zie een ramvrouw is in een heel veel problemen. Een ramvrouw dat is in some sort of a relatie
of haar kind voor water en voor weeskaal. Ik zie dat deze persoon is in problemen. Ik zie dat de leer is ook in problemen. Leer gaat in de gevangenis. Ik zie dat de boodschapper person heeft de waarheid niet gesproken. A growth international corporation is now onto a boodschapper person. I recognize that deze boodschapper person help illegal aliens om terecht te komen in het land. Namaste.